In Benthuizen is er deze dagen sprake van een complot. Nou ja, complot. Het is eigenlijk gewoon een verrassing. Bij het winkelcentrum spreken we samen weer de Ellie. Nou, mijn schoonzus Jeanette, die is trouw fan van TV West. En die kijkt elke dag om 5 uur van het laatste nieuws. En die heeft wel eens tegen mij gezegd van dat het programma Zeg het maar nog nooit in Benthuizen gefilmd is. Toen heb ik een e-mail gestuurd naar TV West. En kreeg ik een mailtje terug van het programma bestaat niet meer. Maar ze wilde Jeanette toch gaan verrassen. We achtervolgen Jeanette even later in de winkel. Dag Jeanette. Hallo. Verrassing bij TV West. Ik dacht het al. Jij hebt al een beetje in de smiezen? Ja. Je bent fan van TV West ook, begreep ik. Ja, elke dag staat u om 5 uur aan en wat er gebeurt. De kinderen willen soms een ander programma, maar TV West gaat aan. Ja. Je vindt Zeg het maar leuk. Ja. En onze verrassing is eigenlijk, laat jij het maar eens zien. Doe jij vandaag maar eens een Zeg het maar. Wil je dat doen? Is goed. Ik ben vandaag van TV West. Zo. En we hadden een stelling van de liefde van de man gaat door de maag. Wat zet jij Bram vanavond voor? Gebakken aardappeltjes met sla en een stukje biefstuk. Mijn man wil heel graag lasagne eten vanavond. Oké. Okay. En Tineke. En mijn man pasta met zalm. Mijn man kookt eigenlijk nooit. Die kan wel water koken, maar verder is eigenlijk niet zo erg. Maar ik denk dat ik boontjes doe als groente. Ja, ik vond het wel grappig om te doen, ja. Dus binnenkort kom je voor ons werken? Als er een baan is. Vond je het leuk, verrassing zo? Ja, ik vond het onwijs leuk. Ik denk, ja, wat gaat er gebeuren? Maar ja, ik vond het erg leuk, ja.